Hi guys, welcome back. I'm gonna clean the stove. My nog dit pick up. Mijn nog het opgezet. Jesus, ik ga dat schoon nog. Ik zet hem nou. Waar ga je de pomp om afhalen? Ja, ik heb final afgekregen in Bijbelash. Kijk, kom maar strek de broekje uit. Okay, let's pick off the shoes first. Kijk die. Mooi tekjes kiet. Yes. En popschoenen. Wat? Hey. Zoeken zakken. Beetje zoeken. Nou kan ik maar uittrekken. Zit tussen een pak water. Kom ons gooi die broek aan. Zet de beide aan. Kom ons swim. Jullie gaan niet ver was. Ik weet niet hoe lang gaat die video niet. Maar ik moet een paar toek maken. Os tapje saron. Okay. Sorry. Oma. Sorry, get ik ga dan te zien bij jullie. Okay guys, ik heb nou finally voor die pop nat gemaakt. Hoe veel is die pop zaden? Je let nat op haar toek maar. Kijk je broekje man. Ja, ik denk zo. Kijk jala. Isa pinkies. Ay mo na patungan. Hey, jala kita stakis sipuk. Umar, tabas. Kusik sudos. So, sedang lang. Ya, yala mah, terus aku papacu.